hele goede avond. De verkiezingen staan volledig in het teken van corona. Zoals de analyse gisteravond na het laatste debat. Dat is toch waar iedereen mee bezig is. Wanneer word ik gevaccineerd? Wanneer kunnen we weer ongecompliceerd bij elkaar op visite? Ook in Kerkrade, al zeggen ze het daar net wat anders. Ik hou het standpunt van Kerkrade aan. En wat is dat? Zwoeftig vol, vrestig dik, maar zwicht de moeilijk van politiek. Ja, daarom praten we ook vandaag op deze verkiezingsavond over de route na corona. Want morgen vroeg wordt in Rotterdam een nieuwe, ambitieuze Limburgse corona-app gelanceerd. Die moet de vrijheid weer terugbrengen. En we praten erover met maker Theo Broijers. En als de verkiezingsuitslag straks binnen is en we gaan formeren, wat moet voor Limburg dan de koers zijn om goed uit die coronacrisis te komen? André Knotneres is hier, voormalig lid van de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid en initiatiefnemer van het Limburgse Gezondheidsakkoord. En we houden, u ziet het, een vinger aan de pols bij de stembureaus in deze laatste uurtjes bij een hele aparte stemlocatie in Landgraaf waar het ontzettend druk is op dit moment. In verkiezingsmodus dus deze aflevering van Corona in Limburg. En van harte welkom op deze verkiezingsavond. Alle nieuws rond die verkiezingen die kunt u volgen op ons live-vlog van 1 Limburg. Daar vindt u ook als allereerste de uitslagen. En morgen om 7 uur zitten aan deze tafel Mark Verheijen en Ger Koopmans om die uitslagen te analyseren met mijn collega Wouter Nelissen. En dan hopen we dat ook de stem binnen is van de minister van Volksgezondheid, want die had vandaag in Rotterdam een kleine vertraging. Want hier komt hij aanrijden bij de Rotterdamse Kuip. En zoals dat dan gaat, moet ook de minister een geldig legitimatiebewijs laten zien. De jongen had een paspoort bij zich, maar dat bleek verlopen. Er zaten al gaatjes in, dus dat was snel gespot. En je zou zeggen van ja, dat heeft hij in de gaten. Maar hij moest terug naar huis om een nieuw identiteitsbewijs te halen. Een nieuw paspoort. En zo werd er gelachen. Ja, toen bleek dus dat ik een oud paspoort bij me had, waarvan die gaten in geknipt zijn, weet je wel, zodat die onbruikbaar is geworden. Ja joh, het was laat gisteravond en vanmorgen niet goed gecheckt, dus vandaar. En uiteindelijk lukte het toch en zo kon Hugo de Jonge dus zijn formulier invullen. En als hij het rode potlood inderdaad gebruikte zoals hij eerder al aangaf, dan ging zijn stem niet naar lijsttrekker Wopke Hoekstra, maar naar zijn assistent Bart van den Brink. Zo, zeg, dankjewel. Perfect. Mijn collega krijgt u nog een foldertje. Kijk, hartstikke goed. Wil je de potlood nog terug? Die mag u houden, mag hem ook inleveren. Ja, dat is toch fantastisch. Hou ik er zomaar een potlood aan over vandaag. Zo is het. Zeer veel dank voor je mooie werk. Heel bedankt. Ja, en of we dat soort problemen ook in Limburg hebben, dat weet Frank Monen, want hij staat bij het mobiele stembureau in Landgraaf. En Frank, een hele aparte plek, maar ook ontzettend druk, zag ik in de eerste beelden die binnenkwamen. Ja, inderdaad, ontzettend druk. Zijn allemaal mensen die toch op het laatste moment nog even gaan stemmen. Hè? Dat is toch mensen eigen hè, om iets op het laatste moment te doen. Want ja, 70-plussers hebben dat al per brief kunnen doen vorige week. En de stembureaus waren natuurlijk de afgelopen dagen ook al open. Maar ja, er zijn altijd mensen die op het laatste moment komen. Hier achter me staat een tentje daar. Kijk, daar krijg je dan de mogelijkheid om te stemmen. En kijk even mee naar de file die er nu staat. 2 uur voor het sluiten van de stembureaus. Daar is het eerste tentje, het witte tentje. Daar moet je dan je stempas inleveren en dan krijg je het stemformulier. Dan moet je je identificeren en dergelijke. En die file staat dus tot aan de hoofdweg. Ja, je ziet zelfs het einde van de file niet. Kortom, zo druk is het hier. Ik heb even nagevraagd. Net hebben al zo'n 1000 mensen gestemd, de hele dag al. En dat is dus tot nu toe best een succes. Overigens, de coronateststraat is hier ook vlakbij. Dan moet je dan naar rechts. Voor te stemmen moet je naar links. Daar was het gelukkig iets minder druk. Dus er gaan meer mensen stemmen dan zich laten testen vandaag. Ja, laten we dat hopen dat mensen zich niet vergist hebben in de file. Dat zou helemaal natuurlijk vervelend zijn op zo'n avond als deze. We gaan kijken naar de route na corona. Want zoals we eerder al aankondigden, we gaan misschien wel straks richting de versoepelingen. En hoe moet het dan verder? Er komt een Limburgse app, een Limburgse corona-app. Theo Broijers gaat die maken. Meneer Broijers, welkom. Wat is voor app? Nou, de app is klaar in principe. De app die maakt gebruik van het kenmerken van het gezicht dat je opslaat. Om 100% zeker te weten wie daar dadelijk staat bij die ingang. Dat wordt gecheckt. 1 keer door het inscannen van, of het foto maken van je paspoort. En de tweede keer door de chip van het paspoort uit te lezen. Dat kun je met een gewone telefoon kun je die uitlezen. Zo weten we in elk geval zeker degene die zich registreert. Nou, en dat koppelen we aan een ticket.
Dat koppelen aan databases waar we gegevens van sneltesten, vaccinatie of PCR of wat er ooit gevraagd wordt. Het is zo opgezet dat je heel makkelijk iets anders bij kunt toevoegen. Ik kan me voorstellen dat er dadelijk gezegd wordt, als jij uit dat land komt, dan mag je de komende 6 weken Nederland niet in. Nou ja, dan kan dat gewoon toegevoegd worden. Ja, laten we daar even verder praten. We konden al even meekijken, dan weten we een beetje waar het over gaat. Want gisteren was er als stiekem een kleine show in Noorbeek. Hier in dit hotel mochten we even meekijken bij de plank van hoe gaat dat dan nu eigenlijk met die scan? Dit is dan het apparaatje, is gekoppeld aan een eenvoudige tablet. En hier komt de juffrouw, die kijkt dan, er is een gezichtsregistratie, dat wordt geanalyseerd, dat wordt herkend en dan uiteindelijk inderdaad gekoppeld aan de database. Dan gaat het duimpje omhoog en mag mevrouw naar binnen. Heb ik het goed verteld? Ja, prima. Zo gaat het ook, zo simpel is het. Zo simpel is het. En als dat duimpje niet omhoog gaat en dat duimpje, of het wordt rood, dan krijgt degene die er staat, op zijn eigen telefoon te zien waarom die niet naar binnen mag. Niemand in de buurt ziet waarom dat jij niet naar binnen mag. Ja. Dus privacy is ook daar volledig beschermd. Ja, André Konotneris, van harte welkom. Fijn dat u er bent. Hoogleraar bij de Universiteit van Maastricht. Wetenschappelijke Raad voor Regeringsbeleid had ik al genoemd. En vanuit uw functie als erelid van de Gezondheidsraad was u eerder een beetje sceptisch over die coronapaspoorten, die vaccinatiepaspoorten. Klinkt dit beter? Nou, ik denk dat u mijn commentaar in de Volkskrant bedoelde op de coronamelder, de testfase. En ik heb toen gezegd, nou, je moet heel goed opletten dat die zeer scherp onderscheidt. Wat betreft de afstand bijvoorbeeld tussen mensen. En dat ook de testinformatie heel goed klopt. Ja. Maar ziet u problemen er is vervolgens goed onderzoek gedaan. En ik denk dat daar goed mee rekening is gehouden. En ik denk dat het idee enorm goed is. En ik denk dat het ook heel mooi is dat vanuit de private sector iets wordt neergelegd. Wat misschien ook een versterking kan zijn van datgene wat vanuit de overheid wordt neergezet. En ik hoop dat daar positieve interactie is. Je moet natuurlijk wel voldoen, maar dat geldt voor alle apps die naar vaccinatie en test gaan kijken. Het moet waarmaken wat het beoogt. Nou, u heeft daar allerlei tests op lopen, daar ben ik van overtuigd. En de privacy en de persoonsbescherming moet natuurlijk geregeld zijn. Ik merk dat u er ook heel veel aandacht aan geeft. En verder is het natuurlijk belangrijk, de grote fundamentele vraag, wanneer ga je het niet inzetten en wanneer wel en aan welke voorwaarden moet je voldoen. Essentiële voorzieningen naar de supermarkt of om zorg te krijgen. Daar mag je natuurlijk geen onderscheid maken, daar zal het niet worden ingezet. Maar voor grote events in cultuur en sport kan het zijn dat het toch een versnelling geeft van het weer opstarten van die onderdelen van de samenleving. Ja, het is fijn dat we daar al naar kunnen kijken en naar die mogelijkheden. Als we dan kijken naar zo'n app, dan voel je aan van we moeten eigenlijk naar één standaard, één norm. Wordt uw app straks de norm? Wordt Margraat ik weet het niet. Europa's richting aanwijzen? Het achtergrondsysteem van ons begint in principe al dat je iemand uitnodigt voor de test. En we leveren ook voor de firma's die de testen doen, leveren we de software. Die zijn allemaal niet geautomatiseerd. Dat is echt, als je dat ziet, daar krijg je hoofdpijn van wat daar gebeurt. En dit is helemaal geautomatiseerd, het hele proces. Ook dadelijk de meldingen naar VWS en zo. Nou, en dan kun je dus met een gesloten systeem werken. En dan kun je ook op het laatste moment nog testen. Dan kun je mensen nog testen die daar in de rij staan. Maar het is natuurlijk opvallend dat u morgen de presentatie doet in Rotterdam en niet in Noorbeek. Geeft het ook wel aan de ambitie van de app? Dat u echt hoopt dat in ieder geval wel de nationale standaard wordt? Ja, maar dit is een Europese app. Dit is eigenlijk, valt dat onder de titel European Entrepreneurship. En het ministerie van Economische Zaken heeft dat opgepakt. En heeft daar gezegd, we gaan dit jaar proberen met value track. En value track is eigenlijk dat middenbedrijven, dat een van die bedrijven de leidende rol neemt. Dat je daar als overheid een aantal goede adviseurs bij zet, die wij ook gekregen hebben. En je gaat dan het sterkste van dit bedrijf, dat was bij ons die applicaties van gezichtsherkenning. Wat kun je daar voor de rest nog van andere bedrijven bij zoeken, die dus heel snel iets kunnen bouwen. We hebben dit gebouwd binnen 8 weken. Een groot bedrijf had het niet in 8 weken kunnen bouwen. Maar dat komt alleen omdat die samenwerking perfect was en we perfecte adviseurs hadden. Maar je bent natuurlijk geen kleine speler, zou ik maar zeggen, op die markt. U deed bijvoorbeeld de wereldkampioenschappen voetbal. Hier hadden we het eerder over in
Zuid-Afrika en Brazilië. Ja. Ja, dan bent u toch een redelijk grote speler. Van Vera Tax, Europarlementariër, begrepen we dat Europa nu ook komt met een digitaal paspoort, een green card, een green pass, zo heet het. Ja. Kunt u mee in die Wij standaard? kunnen daar natuurlijk mee, maar die standaard is eigenlijk voor de Zuid-Europese landen gedacht. De Noord-Europese landen en Nederland en Duitsland. Nederland doet er niet aan mee tot nu toe. En Duitsland heeft er geen uitspraak over gedaan, maar waarschijnlijk ook niet. Ik denk dat het een versnippering wordt. Dat we alleen moeten kijken hoe we die databases aan elkaar gekoppeld krijgen. En daar voel ik veel meer voor. Want kijk, je kunt dadelijk als je gevaccineerd bent nog weer besmet raken en andere mensen besmetten. Dus we hebben sneltesten nodig. De Nederlandse regering stelt die sneltesten dadelijk gratis ter beschikking. Vanaf 1 april kunnen bedrijven hun personeel laten testen, door commerciële zelfs. En het bedrijf krijgt het grootste gedeelte ervan betaald. En dat gaat dadelijk ook bij evenementen gebeuren. Ja, en die uitslag die kan dan rechtstreeks Tuurlijk, naar die u. kan rechtstreeks dan de app in. Ja, ik kom er zo bij u terug, onder andere over andere Rieu. Mac met stoute plannen. Maar eerst even naar Frank Monen, want die staat in Landgraaf bij het stembureau. Frank, bij die laatste uurtjes, is de rij al wat korter geworden? Nee hoor, alleen maar nog langer volgens mij. Dus ze gaan ook iets langer door. Dus als mensen na 9 uur nog aansluiten, die mogen ook nog even stemmen. Dat is geen probleem. Erik Kroes is de projectleider. Erik, ik zie dat we op 1100 inmiddels zitten hier. Ja, dat is toch fantastisch. Voor een nieuw stembureau, drive-in, uniek voor de eerste keer. En ja, dat het zo druk is, dat had ik niet kunnen denken. Dus ja, heel blij dan ben ik ermee. Ja, dan zou de McDonald's daar trots op zijn. McDonald's zou daar heel jaloers op zijn, dat denk ik ook, ja. Want mensen moeten het zo makkelijk mogelijk worden gemaakt tegenwoordig. Hè. Je kunt lekker in de auto blijven zitten. Het wordt eigenlijk naar je toe gebracht als het ware. Eigenlijk wel. En ik denk ook dat mensen het gewoon willen meemaken, deze manier van stemmen. Dat ze denken, hey, dat is nieuw, dat gaan we doen. Dus eigenlijk super. Maar er staat nog een hele rij, hè? Maar die komen allemaal op het beeld. Ja, dus, en ik hoor dat mensen ongeveer 20 minuten erover doen voordat ze hier zijn. En ja, het hebben ze erover over. Dus ze dachten misschien het gaat sneller, maar intussen ja, niet. goed, als het populair is, dan moet je even in de rij staan. Oké, nou ja, goed, dat gaat wel goed. Dankjewel Erik voor dit moment. En wij kijken nog even mee. De volgende stemmers die komen hier kortom. Dit gaat nog even door, Maurice, tot 9 uur. En misschien nog iets langer. En laten we hopen dat de file iets afneemt. Ja, en hopen dat er ook wat coulance is inderdaad voor wat betreft de avondklok. We praten nog even verder over de tijd dus na de eerste versoepelingen mogen we wel zeggen. Want u meneer Broijers heeft ook grote plannen met andere Rieu en het MEC. Nou, we hebben vanmiddag met management van Rieu en het management van MEC bij elkaar gezeten. En ook het management van mijn bedrijf. En we hebben afgesproken dat we gaan kijken wat we gezamenlijk kunnen bereiken om dadelijk weer heel snel zaken open te maken. En het gaat dan niet alleen om het MEC en Rieu, maar het gaat ook om bijvoorbeeld misschien de muziekgieterij. Het gaat ook om kleinere zaken. Het gaat om bioscopen. Het gaat alles wat er eigenlijk mee te maken heeft. Je moet die samenleving zo snel als dat kan weer gewoon op gang krijgen. Dat is het allerbelangrijkste. En welke vorm krijgt die samenwerking dan tussen jullie drie? Nou ja, we gaan kijken samen waar we openingen kunnen vinden en waar we aan moeten voldoen. En misschien moeten we nog dingen bijbouwen. Misschien is het wel 100% perfect. En we hebben met 3 man natuurlijk iets meer kracht dan met 1 man. Ja, met de gedachte dan kan 1 juli André Rieu toch beginnen op het Vrijthof met zijn concerten. Ja, en als dat niet zou kunnen, dan laten we hopen dat het dan in december in het MEC kan. Ik merk in ieder geval. Maar ik hoop ook 1 juli, dat is ook onze wens. Maar ja, ik kan niet in de hoofden van politici kijken. Maar ik vind wel dat Limburg ook wel eens nou een test mag hebben. Want die zijn allemaal in het westen van het land geweest. En ik vind dat er nou ook wel eens een keertje iets hier naartoe mag komen. Oké. Duidelijk signaal. Meneer Cornelis, we komen bij u terecht. Fijn dat u er bent om een beetje ook bij ons te leiden door dadelijk de tijd die eraan komt. Hè? Want u heeft er natuurlijk wel zicht op en nu ook achtergrond als arts. Laat me eerst even vragen. U heeft meegedacht aan het plan Limburg na corona. Het rapport van Letchert, waar die taskforce lange tijd mee bezig is geweest. Wat is nu het belangrijkste element eigenlijk dat straks uit die formatie zou kunnen komen, waar u zegt van ja, daar kan Limburg mee verder? Nou, ik denk dat heel belangrijk is dat er in Den Haag rekening wordt gehouden met initiatieven uit de regio. En dat die ook worden ondersteund. Dat regiobeleid ook nationaal beleid is. En dat betekent dat het idee dat hier bijvoorbeeld door de BEST taskforce is neergelegd, de brede economische sociale taskforce, om te sturen op brede welvaart, heel erg belangrijk is. En ik ben ook heel blij dat dat... Ja, een brede welvaart de gedachte was, niet alleen kijken naar de centjes, maar ook kijken naar de gezondheid, een beetje het geluksgevoel van de mensen. Ja.
Nou, dat sluit heel goed aan bij ook de insteek van het gezondheidsakkoord. Het gaat er namelijk om dat gezondheid, waar wij het dan primair over hebben, niet alleen bepaald wordt door de zorg, maar ook door ontwikkelingskansen, onderwijs, het hebben van werk, gezond werk, het goed wonen in een gezonde leefomgeving. En daar hebben heel veel maatschappelijke sectoren mee te maken. En dan heb je het over breed welzijn en dat is heel wat meer dan het BNP bijvoorbeeld. Hè? En ik ben ook heel blij dat provinciale staat en gedeputeerde staat ook heel goed naar die aanbevelingen aan het kijken zijn. Wat zijn dan voorbeelden van projecten waarvan u zegt van daar zou Den Haag ruimte moeten geven aan Limburg om dat te honoreren of in ieder geval te implementeren? Nou, als ik een concreet project mag noemen waar Limburg echt voorop loopt, dan is dat de gezonde basisschool van de toekomst, waar wij als gezondheidsakkoord ook enorm op inzetten. En dat is heel interessant, dat is in Parkstad in uitvoering. Daar doen veel sectoren al mee. Onderwijs, volksgezondheid, provincie, gemeentes en de wetenschap. En wat daar gebeurt is het uitgangspunt stevig neerzetten dat kinderen op school enorm veel kunnen meekrijgen wat betreft hun gezondheid voor hun hele leven. En bijvoorbeeld, om kort te gaan, op die scholen krijgen kinderen iedere dag een gratis gezonde lunch. Er wordt extra aandacht besteed aan beweging, nu extra belangrijk in deze tijd, hè, want kinderen zitten veel thuis. En er wordt ook extra aandacht besteed aan sport en cultuur. Ouders worden erbij betrokken en wat je nu al ziet, dat is na 2 jaar, dat is in een aantal proefschriften ook geoost, dat die aanpak een heel goed effect heeft op het lichaamsgewicht. Ontzettend belangrijk. 20% van de kinderen is al te zwaar. En als we niks doen, wordt dat meer. En door corona wordt dat natuurlijk bevorderd. Ook het beweegpatroon wordt positief beïnvloed. Als je dat naar de toekomst toe extrapoleert, zoals we dat zeggen, dat is pas ook gebeurd in een proefschrift, mevrouw Oosterhof, dan zie je dat het een enorme impact heeft op de langetermijn gezondheid. En ook mentaal is dat van belang, maatschappelijk functioneren. Ja. En dat project, dat zou je eigenlijk nu structureel willen maken, landelijk willen uitrollen en ook willen verbreden naar het middelbaar en voorbereidend wetenschap. Ja, interessant is natuurlijk dat 30 Limburgse scholen, dat is de ambitie, die zouden de komende jaren moeten krijgen, die gezonde basisschool van de toekomst. Het wordt nu overgenomen door Belgisch Limburg. Dus eerder nog dat het in de rest van Nederland wordt geïmplementeerd. Gaat het naar Belgisch Limburg, gaat het over de grens. Ja. Afgelopen maandag bekend geworden bij de provincie Limburg en de provincie Belgisch Limburg. Ja. Nu we het toch over kinderen hebben, er was in het Belgische VRT Jeugdjournaal een interessant verhaal van de Belgische premier. Daar ging het over de groepsimmuniteit. Ja, en kunnen we die uiteindelijk wel krijgen als ruim 20% van de bevolking onder de 18 is, zoals in Nederland 3,4 miljoen jongeren. Moeten die dan ook niet gevaccineerd worden? Dit zei De Croo. Krijgen wij, de kinderen, ook een vaccin? Jullie zullen ook een vaccin krijgen, maar vandaag zijn jullie de minst kwetsbaar. We vaccineren eerst de mensen die het snelste ziek kunnen worden. Dat zijn vooral oudere mensen of mensen die door een andere reden ziek zijn. Maar uiteindelijk gaan we ook kinderen vaccineren. Maar eerst de mensen die het meeste risico hebben om in het ziekenhuis te belanden. Heb je er een idee van, meneer de premier, wanneer dat zou zijn? Goh, het is moeilijk om dat nu al te zeggen. Dat zal na de zomer zijn. Maar precies weten we dat eigenlijk nog niet zo goed. Maar ik onthoud, de kinderen worden ook beschermd tegen het coronavirus. Ja, absoluut. Aurélie, tevreden met dat antwoord? Ja. Tevredenheid dus inderdaad in België. Na de zomer kinderen vaccineren. Heel opvallend. Er worden op dit moment testen gedaan met onder andere Moderna, omdat te testen bij kinderen van 12 tot 18 jaar oud. Als er een veilig vaccin zou zijn voor kinderen, meneer Knot-Neris, krijgen we in Nederland dan ook een vaccinatie van kinderen? Nou, kijk, op dit moment is dat nog niet aan de orde, want het onderzoek dat nu gedaan is bij volwassenen gedaan. En we weten, met name bij ouderen, dat daar de ernstige ziekte... Natuurlijk, maar de theorie is eigenlijk van, we moeten naar groepsimmuniteit. We hebben een hele grote groep van 20%. We weten, de laatste dagen wordt dat nog duidelijker natuurlijk, dat kinderen besmet raken, maar ook andere mensen kunnen besmetten. Is dat dan inderdaad een optie? Ja,
Ik zal het even uitleggen. Het is zo dat het onderzoek bij kinderen nog niet goed gedaan is. Hè? En je wil weten, is het effectief en vooral ook, is het veilig? Hè? Dus op dit moment is dat onderzoek er nog niet. Er zijn nu studies ingezet, dat duurt nog waarschijnlijk een paar maanden. Als dat onderzoek aangeeft dat het ook bij kinderen veilig kan worden ingezet, dat verwacht ik overigens, dan komt de vraag aan de orde, gaan we het uitrollen? En op dat moment kun je ook kijken, hoe is de groepsimmuniteit? En als die dan bijvoorbeeld al heel hoog is en we zien dat de pandemie op zijn retour is of misschien bijna voorbij en op veel lager niveau zit wat je kunt beheersen, is het misschien niet nodig. Maar het mooie is, als je dat onderzoek inmiddels gedaan hebt, kun je het besluiten alsnog in te zetten. Dus helemaal zeker is het nog niet. Ik zou het niet zo beloven als de Kroo doet. Je moet eerst even het onderzoek afwachten. Maar als dat positief is, dan zou je dat over een paar maanden kunnen inzetten. Dan is er ook geen enkel bezwaar tegen. Integendeel. Ja, prima. We gaan nog even naar Frank Monen. Spannend, want halen we dat voor 9 uur? Of hoe laat wordt het dan in Landgraaf? Frank Monen. Ja, ik heb geen idee, maar voor 9 uur zal het toch wel lukken. Ik denk dat de meeste mensen wel zo rond deze tijd met het avondeten en zo. En ja, mensen hebben gewerkt en zo. Dat is het tijdstip om te gaan stemmen. Kijk, hier zitten ze allemaal in, hè, de stemmen. Deze stembus, die kunnen we nog niet openmaken, maar die gaat straks natuurlijk open om 9 uur. Want dan gaan alle stemmen worden geteld. En ik ga eens even naar deze meneer, die al een minuut of 5 is in het vullen. Dus volgens mij is dit een zwevende kiezer. Meneer, is het een beetje gelukt? Ja, prima. Je heeft er wel lang over gedaan. Ja, ik heb er meerdere moeten invullen. Meerdere? Dat is een ongeldige stem dan, hè? Dat is niet de bedoeling. Nee. Maar wat vindt u van de drive-in hier in Landgraaf? Ja, dat is een keer wat anders, hè. En u kunt meteen een Big Mac bestellen. Ja, ik heb net al een bak koffie gekregen. Als u nog Dus, honger heeft. Oh, kijk, wat een service. Ja, dat is goed toch? En dan moet u hem ook nog in de bus doen, hè? Oh, daar is nog een medepassagier. Jij gaat hem in de bus doen? Ik ga in de bus doen, ja. Oké, nou dan gaan we dat nog even meemaken. Willen we dat nog even zien. En dan gaan we hier afsluiten vanaf de drive-in in Landgraaf, waar nog echt tientallen auto's in de rij staan. Misschien kan de cameraman dat nog even laten zien, want daarachter zien we nog de lichten van de auto's. Kortom, het blijft druk. Ja, deze meneer heeft inderdaad gestemd en laten we hopen dat iedereen voor 9 uur klaar is hier. Ja, dankjewel Frank. Goed, en dan zijn we inderdaad benieuwd hoeveel stembiljetten uiteindelijk in die bak heeft gedeponeerd. Blijft natuurlijk een vraag voor morgen. We gaan nog even kijken naar de dag van morgen in Rotterdam. Want daar wordt uw app gelanceerd. Wat staat er verder op het programma? Hoe is dat proces? Hoe gaat het er verder uitzien? Ja, morgen is een Zoom-conferentie. Met mevrouw Dakota, dat is een autoriteit op databasegebied. Die zit in San Francisco. Dus we beginnen morgen vroeg om 8 uur al. Heel vroeg, om van hieruit morgen vroeg om 8 uur weer in Rotterdam te zijn, op de luchthaven. Dan zit de man erbij van KLM, Air France en Delta Airlines die groen licht geven op of de luchthavens goed zijn. En nog een aantal andere sprekers, zijn ook datasprekers bij. En wij maken onder andere daar bekend dat we met Unlock samen gaan werken, die ook in het andere Field Labs project zit. We gaan daar een stukje van de beveiliging van overnemen. Maar dat zou het dus best kunnen als u zegt van ja, we praten ook met die andere vliegtuigmaatschappijen, dat als we straks in het vliegtuig stappen in de zomervakantie, wellicht dat de app die we gebruiken, dat die uit Margraten komt. Mijn droom is het dat u een reis boekt, dat uw koffer thuis wordt opgehaald, dat u op de luchthaven komt, dat u 1 keer herkend wordt. Dat u overal weer gewoon iedere keer herkend wordt. Geen paspoort, geen ticket, niks bij u hebt. En dat u zo dat vliegtuig in kunt stappen. Zonder ergens contact te gaan maken. Het kan in principe wel. Dat kan in principe. En het zou ook natuurlijk een vele mindere belasting van het milieu en dergelijke zijn. Als je niet allemaal die opstoppingen daar hebt. Je kunt veel meer mensen afhandelen. Kijk, wij kunnen ongeveer 4 keer zoveel mensen doorlaten op 1 camera. Dan dat je met een barcodescanner kunt doen. Stel je dat alleen alles voor. Dus je kunt gewoon een lopende rij door laten gaan. Nu sta je op Schiphol, dan moet eerst die paspoort ingescand worden. En die rij achter je wordt groter en groter. En dat is natuurlijk een beetje onzin. Hetzelfde is bij een paspoortcontrole als je uitgaat. Iedereen gaat er weer heel dicht op elkaar staan. Niemand heeft een mondkapje op, zelfs in deze tijd. Want iedereen wil zo snel mogelijk naar buiten. Nou, het zijn allemaal dingen die dan heel snel kunnen. Ja, dat is goed om te weten. Wie weet, een paar maandjes wachten en dan zou het misschien wel ook een paar maandjes, hoop ik. Ik hoop echt dat we gaan 10 of 11 april bij Racing Genk beginnen met een test. Oh, mooi.
geen echte voetbalwedstrijd, maar 100, 150 mensen die daar dan aanwezig zijn. De club zelf en een hoop genodigden die daar van België die daarbij zitten. Maar ja, zo staan er nog een aantal projecten op stapel die we in april wel gaan doen. En we willen echt in april ook met kleinere evenementen in Limburg beginnen. Met 150, 200 man in het begin. Heel klein. En dan langzaam dat gaan opbouwen. Maar die kleine evenementen, die hebben het allerhardste nodig. Die staan gewoon bijna op omvallen, die bedrijven. Ja, en die moeten we... Het fijn dat er dan licht is aan het Daar eind licht, van de ja. tunnel voor hun. We gaan even naar Frank Monen voor de laatste stand van zaken in Landgraaf. Ik ben even naar het einde van de file gelopen, Maurice. Dat was trouwens een heel aardig eindje. Want ik heb, nou ja, hoeveel auto's heb ik geteld? Nou, zeker 50. En even kijken of ik het einde van de file al zie. Nou, we lopen even mee. Want deze mensen moeten dus allemaal hun stem nog uitbrengen. Ze hebben daar dus tot 9 uur nog de tijd voor. Dus ik hoop dat het nog gaat lukken. Ik zal eens eventjes vragen. Hier, meneer Weddy, hoe lang het gaat duren? Nee, dat is mij niet gezegd geworden. Volgens mij minimaal een half uur. Heeft u rekening gehouden met de avondklok? Ja, dit is pas 7:30. Dit is pas 7:30. Ja, we hebben nog even tijd. Lekker muziekje erop. Daarom, Oké. Goed, succes. Nou, dat was het vanuit de Landgraaf. Tot 9 uur, dus kan er nog gestemd worden. Ja, leuk. Dankjewel Frank Monen. Daarmee komen we op het einde van deze uitzending van Avondgasten. André Cornelis, hartstikke bedankt voor uw komst. Theo Broijers, heel veel succes morgen in Rotterdam. En ik kan u verwijzen naar de uitzending van morgen hier om 7 uur. Dan gaan we de verkiezingsuitslagen analyseren. Dat doen we met Mark Verheijen en Ger Koopmans. Wouter Nelissen is dan uw gastheer. De uitslagen vanavond allemaal te vinden als eerste op 1 Limburg op onze social media en natuurlijk de website. Hartstikke bedankt voor uw aandacht. Hele fijne avond wens ik u toe. En goede gezondheid natuurlijk. Dag.